Hoi, ik ben Thomas en Busbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over vrede in Oekraïne en over strategie. En met dat laatste wil ik gaan beginnen. Strategie. Wat is er aan de hand? In het oosten van Oekraïne zie je dat Rusland terrein wint. Geen goede zaak voor Oekraïne. Waarom doen ze dat? Waarom houden ze die Russen niet tegen? Nou, dat is dus de strategie. Eigenlijk gebruikt Oekraïne nu een strategie die deels Russisch is. En dat is namelijk ruimte creëren, ruimte houden. Oekraïne wil geen ruimte verliezen, laat dat duidelijk zijn. Maar wat belangrijker is voor Oekraïne op dit moment is haar leger intact houden. En daarbij het Russische leger zo hard mogelijk raken. Dat is belangrijk. Die grondsituatie is minder belangrijk. Dat is niet acuut. Het leger compleet houden, zo sterk mogelijk houden, is wel acuut. En vandaar dat Oekraïne ruimte inlevert om haar leger intact te houden. Maar ondertussen dus wel die Russen keihard raakt. Die tactiek geeft de Russische leiding in Moskou het idee dat ze die oorlog winnen. Terwijl ze in feite die oorlog nu aan het verliezen zijn, want het Russische leger wordt gesloopt voor een paar velden. Terwijl het Oekraïense leger niet helemaal intact blijft, maar wel heel voorzichtig opereert. En vooral kijkt van oké, hoe kunnen we zo min mogelijk verlies lijden. Terwijl de Russen juist zeggen van oh, we kunnen hier winnen. Gooi alles er maar in. Nou, dat zien we dus nu. En ja, dan lijkt het voor Poetin dat hij aan het winnen is. En dan komen we op het puntje van de vrede. Orbán van Hongarije, die heeft gezegd, oh, ik ben nu de voorzitter van de EU. En ik ga nu namens de EU, dat is helemaal niet zo dat hij daar is geweest, ga ik nu naar Moskou en naar Peking om vrede te propaganderen. Hij doet dat naar waarschijnlijkheid vanuit een opdracht vanuit Moskou, want hij is toch wel erg pro-Moskou. Maar goed, vrede is natuurlijk nooit erg, dus laat hij maar eens wat proberen. En hij is naar Moskou gegaan en heeft met Poetin gesproken. En wat hem daar is overkomen is eigenlijk zeer triest voor de man. Hij is namelijk gewoon voor lul gezet. En hoe is dat gebeurd? Nou, hij heeft daar gesproken met Poetin en zodra het gesprek af was, heeft Poetin zijn standpunten verhard. Dus in plaats van toe te geven, oh, goed dat we een gesprek hebben, en heeft Poetin gezegd, nee, niks ervan, ik wil meer. Ja, daarmee heeft hij Orbán enorm voor gek gezet. En die doet nu net alsof dat niet gebeurd is. Ja, wat moet hij anders doen? Want het is natuurlijk zijn baas. Want Orbán is puur pro-Moskou. En de reden daarvan heb ik al eens eerder in een video aangegeven. Orbán wil het grote Hongaarse Rijk terug. En dat betekent de buurlanden in Oost-Europa moeten inleveren, ook Oekraïne, omdat hij zijn land wil vergroten. Dat gaat onder de EU-regels niet lukken. Maar Moskou zou wel zo vriendelijk kunnen zijn. Dus vandaar dat Orbán nogal op Moskou gericht is. Want dan kan hij zijn plannen voor een grote Hongarije mogelijk gaan uitvoeren. Maar dan moet Rusland wel winnen. En dan moet Rusland wel weer de machtsfactor in het oosten van Europa worden. Dat is wat Orbán wil. En ja, dat is zijn eigen belang. Maar dan moeten we wel weten om te zien van, waarom doet hij dit? Waarom gaat hij vriendelijk naar Poetin toe, terwijl de rest van Europa zegt, wat ben je aan het doen, man? Dat is helemaal niet wat wij hier willen, want we willen die situatie op een andere manier oplossen. Nou, in ieder geval blijkt het nu zo dat Poetin echt volledig het idee heeft dat hij deze oorlog nog kan winnen, terwijl we zien dat het Russische leger letterlijk gesloopt wordt. Er is een schatting gedaan, er zouden nog 1800 infanterie-gevechtsvoertuigen over zijn. Op een front van 1000 kilometer is dat dus akelig weinig. Dat zien we ook, want nu zien we dat Oekraïne, als ze een aanval pareren, naar golfkarretjes moet schieten. Want er zijn geen infanterievoertuigen waar ze dan op schieten. Of als er een aanval is, dan is er eentje, of soms twee die nog meerijden. Ja, en die vernietigen ze. Dus het is voor Rusland nu echt het schrapen van het vat, het lege vat, van waar hebben we nog wat. Afgelopen dag, gisteren is zondag, is er in Rusland een heel groot munitiedepot ontploft.
En dat munitiedepot, die gaven munitie, die verstrekte dat aan het front in Kharkiv, dus boven Kharkiv. Dus dat zal nog moeilijker voor de Russen worden om dat te bevoorraden. Dus die krijgen het daar nog zwaarder. Ondertussen zien we dus nog wel in het oosten dat die Russen terrein winnen. En ja, dat geeft dus Poetin hoop en valse hoop. Maar Oekraïne doet dat goed. Je moet het Russische leger nu blijven slopen totdat het zo zwak is dat je het kan gaan oprollen. En dat duurt nog even. Want 1800 gevechtsvoertuigen zijn er nog altijd 1800. Dat zijn er nog altijd meer dan Oekraïne er heeft. Dus laat dat even duidelijk zijn. En dus in die zin moet je natuurlijk wel voorzichtig zijn met, ja, zo goed gaat het. Ja, de twee legers zijn op dit moment in evenwicht. En dat is al een enorme opsteker voor Oekraïne. Want ja, het evenwicht is er in het oosten, moeten ze toegeven. Bij Kharkiv en bij Gerson zie je dat ze juist wel het initiatief nemen. Dus er is een bepaald evenwicht. En we zien, als het westerse landen maar blijven leveren, dat daar betere wapens naar Oekraïne komen. Terwijl Rusland eigenlijk slechtere wapens krijgt, golfkarretjes. Ja, dat verschil, dat gaat dus straks dat evenwicht veranderen. En dan kan Oekraïne wat gaan doen. Ja, dan praten we wel over 2025 op zijn vroegst. Dus dat duurt nog even. En tot die tijd heeft Poetin nog altijd het idee dat hij gaat winnen. En waarom heeft hij dat idee? Ja, hij krijgt allemaal Hosanna-verhalen van zijn generaals door. Want die gaan niet toegeven dat ze in de pan gehakt worden. Waarom niet? Ja, kopie eraf. Dus in die zin krijgt Poetin allemaal informatie die niet klopt. En Poetin zit niet op internet. Poetin gaat niet even scrollen op YouTube en even kijken wat kan ik vinden. Dat doet hij niet, want hij heeft zijn andere bronnen. En waarom zou hij zo... Daartoe verlaagt hij zich niet. Überhaupt dus de vraag of hij al weet wat een computer is. Maar dat zal hij dus zelf niet doen. Hij wordt gevoed door zijn geheime dienst, door zijn legerleiding. Ja, en die geven hem eigenlijk bullshit door wat hij wil horen, want anders is hun leven in gevaar. En dat maakt dus dat Oekraïne een juiste strategie voert, door dus dat sloopwerk te doen en dan maar grondgebied toe te geven om het eigen leger intact te houden, want alleen dan kan je die Russen uiteindelijk wel uit Oekraïne verslaan. En ja, dat gaat nog eventjes duren. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!